Onder andere Zorgverzekerde de Friesland, de provincie, de Vereniging van Frieske Huisdokters en de Dokterswacht zitten met elkaar om tafel. Op zoek naar een oplossing voor het tekwart aan huisdokters. Zeker in Ljouwert begint het te kniepen. Nou, patiënt kan heel lastig een huisarts vinden in Ljouwert. Vaak met bemiddeling van de zorgverzekeraar en dan lukt het nog correct wel. Maar ik weet dat alle praktijken in Ljouwert misschien in enkeling nooit dicht binnen. Dus mensen die er met overal heen bellen om een dokter te vinden. In heel Friesland ontstien te kwatten. Ja, het is heel lastig om mensen te vinden. En dat vernemen ik met name nou, omdat ik huisartsen binnen die wel een praktijk hebben, die graag een collega erbij willen hebben in het changeverband. Nou, dat is ik al heel moeilijk om daar mensen van te krijgen. Dus dan wil ze graag part-time werken in mijn collega's, maar de kinderen moeten dan fulltime de praktijk zelf draaien. Het is lastig om een praktijk oer te nemen. Nou hield het meer huisdokters in deeltijd werkje willen. Een oorzaak van het tekwat is de vergriezing. De jonge collega's die willen net zo graag meer een praktijk oernemen. Dat komt ook omdat ze vaak een partner hebben die ook een baan heeft. En die zitten vaak in het westen, in Friesland en in Grains en in Zeeland, wat juist op televisie weer. Ja, er is gewoon minder werk voor een partner die vaak een goede opleiding heeft. In Zeeland wordt het tekwat ompakt met een promotiefilmpje. Dat zou Jirik goed kennen, Mien Dijkstra.